op mijn verjaardagspartijtje. Martin en Marian, wil je op mijn verjaardag, verjaardag komen? Komen. Martin. Zo. Nou, even kijken. Niemand vergeten? Dan gaan ze meteen op de bus. Komt in de bus. Hallo. Nog één nachtje slapen. Ga mee, Tjoek. Ga mee naar je mand. Hallo, ik ben toevallig wel jarig hoor, vandaag. Heb ik al een obade gehad? Maar Martin, daar heb je toch een orkest voor nodig? Nou, dan zijn jullie toch het orkest? Ja, natuurlijk. We maken er gewoon een huisorkest van. Ja! Yvonne knipt met haar vingers. Dat doen we nu in koor. Ja, prima zo. Ga door. Marian, jij slaat het ritme op deze koekenpan. Geweldig hoor, Marian. En Kees, Kees maakt op dit koepelik een heleboel kabaal. Dat is het, helemaal. Wrijf jij eens met de stoffer op deze houten stoel. Precies wat ik bedoel. Een lepel en een soepkom voor Astrid. Roeren maar. Dat is ook dik voor mekaar. En Karel krijgt twee deksels en slaat zo hard hij kan. Ja, het jonge kamer van mij kan je er wat van. En nou eens met z'n allen. Ja! Nou ja, jongens, dat springt de pan uit. Wie speelt de melodie? Niet te geloven, zeg. Bedankt aan de Marie. Het fluitje van de ketel. Als ik dat nou eens een keer aan Thea gaf. Ongelooflijk hoor, Thea. Ik sta paf. Ik heb een vloertje voor een kammetje gevouwen. Als je erop blaast, krijg je dit geluid. Dat is het einde, maar het is nog lang niet uit. Want dan gaan we nog een keertje met z'n allen. Ja! Zeg, Krijn, wil jij tenor zijn? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, nu al sopraan, ja? Ja, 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 ja. Ja, wie zingen wil, die zingt maar. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Doen we dat nog een keer? Ja, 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 ja.
Ik stond laatst voor een klokkenwinkel, voor een rare klokkenwinkel. Alle klokken die er hingen stonden daar ineens te swingen. Na een poosje in zijn doosje, ook het kleinste polshorloge. Zelfs de koekoeksklokken gingen samen met de wekkers swingen. Zelden zag ik zo'n ravage in een klokkenetalage. Hun verkoper sprong nu ook rond en geen klok die daarbij stilstond. Wanneer 's nachts de mensen sliepen en gewone klokken liepen, waren deze aan het swingen. Ze begonnen zelfs te zingen en de wekker zong het hardste. Alle winkelruiten barsten en wat hoorden alle buren in de nachtelijke uren. Elke dag zag ik ze swingen en van mij mochten ze zingen. Het leek of ze me horen konden, 's nachts zongen ze opgewonden. Alle buren zich en daagden de verkoper voor de rechter. En de eis kon echt niet slechter, want zijn klokken moesten stilstaan. Ook zijn wekker mocht niet afgaan. Vreugde tranen die hij stikte toen zijn klokken dat verdikte. Soms denk ik nog aan die winkel, aan die rare klokkenwinkel, waar die malle klokken hingen, maar de klokken niet meer zingen. Wat zouden we nou eens kunnen gaan doen? Ik zou natuurlijk een stukje kunnen voordragen. Als iedereen plaats wil nemen op de tribune. Dank u zeer. Dank u zeer. Oh, niet verwennen, niet verwennen. Ja, la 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 la. Dag dames, jonge heren. Zeer hooggeëerd, uniek publiek, ik ga thans declameren. Het schone lied lag of ik schiet, dus wilt u reageren? Al klinkt mijn lied nou vals of niet, dat mag de pret niet deren. Als je me lacht, nee, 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 wacht, zal ik het eerst proberen. Lachen voor de pijn, lachen doet geen pijn. Lachen heelt de wond. Lachen is gezond. Ik ben een heer en woon in Heer. Ik giechel met hiaten. Ik kan die lach wel haten. Afschuwelijk, nee gruwelijk, toch zal het mij nimmer baten. Ik ben er een die het lachen niet kan laten. Heb jij het in de gaten? Tja. Rotterdam, een man van weinig woorden. Tja. Zoals u zelf net hoorde. Lachen voor de geen. Lachen doet geen pijn, lachen heel de wond. Lachen is gezond. Ik
ben een vent uit Purmerend, zal ik eens wat vertellen. Van groot tot klein, die lollig zijn, zijn mensen die me kwellen. Stuk verdriet, chagrin het niet, zit je niet aan te stellen. Je bent te dom om wat ik je brom tot 10 te kunnen tellen. Idioot, lach je maar dood, ik zal je kist bestellen. Wat een lol hebben ze samen. Nog een maar liever een brandewijntje. Ik ben een bing die flink heb zitten klaviassen. Ik ben niks kwijt, want ik win altijd. Ik hou niet van verbrassen. Nou denkt een vrouw, waar blijft die nou? Omdat ik nog moet nasje. Want kom ik te laat, dan wordt ze kwaad. En moet ik de vaat afwassen. Ga me gauw wat vragen, wou. Waar kan ik ergens...